Jezus. Oh, ik ga eruit. Oh. Verkeerde knop. Oh. Hij rijdt ook gewoon door. Kijk hem gaan. We zijn er toch bijna. Ja, daarom. We lopen een stukje. Oké. Moet even voorzichtig zijn, dan hebben ze hostage gehouden. Oké. Ik ga gewoon TNT gooien. Alsjeblieft. Oké, die hebben hier al bevrijd, zo te zien. Oké, ga ik ze bevrijden. Oh, hebben we Finally, someone I can depend on. en de pen nou. Looks like we owe you one. We own you one. Alsjeblieft. Heb je nog zo'n map en een kassa die je kunt looten? Lezen, gelezen. Oh, arcade. Wil iemand nog een hengel? Ja, die kun je straks pakken. Die kun je pakken. Hebben we al gepakt. Why would you have a hengel? I wanna have a hangel. That's awesome, right? Yeah, fuck yeah. We are all sinners. Nieuwe parkeerplaats. Onthuld. Dok. Oh, Auw. Ga weg! Holy shit, wat een sterk beest. Ik ben gewoon bijna dood. run! Nee, hier is niks meer. On the roof, on the roof, on the roof. Wat heeft deze mevrouw? Ran into this guy out by the lookout tower who says he's on a patriotic tour of America. Oh yeah. Nieuwe personage onthuld. Troela, Mac, troela. Wow. Kijk, hier zijn nog eitjes. Een eitje, lekker eitje. We moeten met deze meneer spreken, volgens mij. Ja, volgens mij ook. Ik ben eigenlijk al die huisjes hier langs het lopen. Looten! Ik kun naar binnen. Nog iets interessants hier ergens? Nee. Barbecue. Ja, hier, barbecues! Party! America! Oh, hier hebben we een Uzi. Oeh. Wow. Die kun je wisselen tussen de hand, met de handgun, hè? Nee, ik niet. Ik kan hem omwisselen met mijn huidige. Ja, Poison that vind ik een beetje minder. clouds our minds. What if I told you? Je kunt door een raam springen trouwens, hè? Ja, dat wist ik. Oké. Ik heb ook granaten. Die liggen hier. Ja, granaten vol. Ja, ik ben denk ik ben ik al klaar. Ik ga praten. Ik vind het echt een relaxe soundtrack die Ja, van deze game. Finally, someone I can depend on. Hello. Deputy. Hello. Saving the day. Straight to business, huh? Bring my truck out of US Auto. I'll meet you there and we'll bring the fight to these asswipes. Yes, vibes. Oké. Story mission. What's next? Liberate Optionele. US auto. Predators are a myth. Welke is dat dan? Find people who think like you. Is dat die met die Ranger Station? Nee, dat is snel reizen. Waarheen willen we gaan? Nee, even kijken. Kunnen we daarin? Oh, wat was zijn opdracht? Weet ik ook niet meer. Wat was jouw opdracht, meneer? Meneer? Ik heb een shop en ik ben niet bang om te gebruiken. Even kijken. Nou, we kunnen...
Oh, wacht, hier heb ik het dagboek. Krijgen we een auto wordt ontgrendeld. Hier is van alles. Hier kunnen we naartoe. Zo. Haal zijn truck Ja, haal zijn truck terug. en schakel de secteleider uit op de bouwplaats in het noorden. Waar is het dan? Ik zie een helikoptericoontje. Ah, ik zie dat op de kaart. Er staat bevrijden bij. Er zit, Oh, hier. waar ons? ik heb hem al geselecteerd. Hou even. Helikopter, was die helikopter? Ik heb een helikopter. Helikopter Oh, was... Ik wil deze kant op, kom. Dat is ook een vliegtuigje. Ja, pakken we een helikopter of een vliegtuigje? Doe maar een helikopter. Lijkt me wat makkelijker, kunnen we ook landen. Oh, pas op, er zijn mensen. Hier rechts ook nog eentje. Rechts. Alles links. Helikopter. Ja? Waar ga je heen? Wie? Ik? Nee, zij. Oh. Dus blij dat hij Hallo? leeft. Oh, oké. Hallo meneer. Hallo. Ah. Whee! On the road again. Roll again. Ja, nu is het wel in de lucht. Anders in de sky again. Here we are in the sky again. Hmm. Hallo mevrouw. Hallo. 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 High five to the face. Gaat het de goede kant op, of niet? Hmm. Target is dead ahead. Nice. Oh. Wat ben je doen? Niks. Zou je ook een looping maken? Een looping? Nee, dat kan je niet. Ik heb wel een andere glitch, als je deze wil proberen. Which one? Moet je rechter muisstop eens inhouden. Ja. En dan moet je dan helemaal naar achter kijken. Ja. Doe eens. Ja. Heb je het? Ja. Goed zo. Ah. The old Thanos trick. Alleen nu is de vraag... ik heb geen parap... ik heb geen... Ik zag je opeens zo onderknallen. Ik kon niet wisselen van seat. Dankjewel. Alsjeblieft. Ik kon niet wisselen van seat. Ik blijf hier op jou wachten. Op een berg. Vier, 3, 2, 1. Zag je opeens heel snel naar beneden vallen. Ja. Ja, waarom laat hij me niet spawnen? Nee, ik ben er niet. Wat, je bent er niet. Nee, ik kom er niet. Dus wat zie je dan? Ik zie jou. Dat, nu Maar ik moet kan niks doen. Niks werkt. kijken of dit werkt. Je leeft nog. Eens kijken of dit werkt. What the fuck heb ik van supersonisch pak aan? Kijken of dit werkt. Waarom kan ik niet dood? What the fuck? Plaatje is doorschieten door die mannetjes onder. Ja, daar hebben we hem. Zo, dat duurde lang.
Nee. Wat een Volgens mij, misschien kon het omdat je te dichtbij was bij de... Oh, dat bij zou dat misschien kunnen. punt. Ja. Och ja. Hey. Oh, dan moet jij vliegen of wat? Yay! Moet het hele tering eind ook vliegen? Hè? Yep. Best wel makkelijk met vliegen. Hoe ga je überhaupt naar boven? Spis. Oké. Dank je. Dat scheelde niks. En hoe ga je naar beneden? Shift volgens mij. Oh, hier links. Wee. Nee. Je gaat niet naar beneden. Controle. On the road again. Wee. The sky What again. the... Wat was dat? Oh, je bent naar het schieten. We zijn opgemerkt. We waren bijna opgemerkt. Not my fault. Ik is het achteruit vliegen. What the fuck? Ja, het enige wat ik niet weet is hoe je moet dalen. Alt. Probeer eens Alt. Links Nope. Alt. C. Nope. C. Ook niet. Druk eens op E bij jou. Nee, lapswans. C is decent. Ja, C werkt. Probeer eens C. Nee. Hoe kan je vrij om je heen kijken? Rechtermuisknop inhouden. Oh ja. Probeer maar hier te landen. Nou. Dankjewel. Bam. Bam. We zijn al... Ontdekt, ja. Oh jong. Reinforcements are on their way. Ik ben er voor je aan het spotten. Bam! Ja, YOLO. Oh. Wat is er? I've been shot. Oh, we hebben neer. Bijna. Eventjes, Er is iemand met een shotgun. Oh. Oh, ik ben dood. Volgens mij door Ik diezelfde vecht voor mijn shotgun. leven. Ja. Volgens mij door dezelfde shotgun lul. Als Oh, ik ben dood. Neer ben er gezouden, hè. Oh, middenflitje zei dat je er neer was. Dat zei ik toch, ik ben dood. Nee. Niet? Nee. Je zei alleen van, oh, er is iemand met een shotgun. Stom. Dus. Ja, fucking tering eind. Oh. On the road again. Dat is een gouden flesje bier. Oh, wat? Hier, rechts Oh. van het paneel. Oh. Gezopen vaak. Ja, joh. Oh ja, joh. En waar dan? Niet te geloven toch? Hè? Hè? Zo? Hè? Laat maar zitten. Toch? Hè? Jongens. Toch? Kijk eens wat ik moet spelen. Sorry?
Zeg, kijk eens waarmee ik moet spelen. Een knuppel, dat is hier benen. Ik ben ontdekt. Mijn partner is ontdekt. Maar mij zei hij dit medespeler ontdekt deels. Was ik het weer? Yep. On the road. Ik had mijn mond moeten houden. Was ik niet? Ik keek dit naar je. Nou, I know. wie zijn wieder daar, jongen? Ik zit hem op de weg neer een keer. Gewoon met een vooringang. Hallo! Wat is hier voor een voertuig? Dat is elektriciteitsdingen. Dan kun je zelfs nog je helikopter neerzetten. Wat een service. Nee, dat is te ver weg. Dankjewel voor de lift. Alsjeblieft. Wie is die laser? Dat is die sniper op het dak. Ja. Laat ze gewoon komen. Wat, bitch? Oh, achter ons. Quad. Nee, hier. Tim? Jo. Nog eentje. Oh! Ben je mijn dingen gooien? Waar ben ik? Maar ben jij het ding op mij aan het gooien? Oh, dat is er eentje. Zo. Yay! Yay! Woehoe! Daar links rent nog iemand, of niet? Ja. Dat was ik. No. On the road again. Toet toet! Hey, ja, kom eens uit het hok, hey, hallo. Hey, hallo. Hitting it off. Oh, Samen is niet veel tijd. Wat ben je aan het doen? jongen. Hier. Brothers and sisters, Oh, nog eentje. there is not playing by the rules. Someone is taking from us. Stealing, but rightfully Oh. father. What the fuck? Baas, Ja, ik sta in de auto. voor mij niet. Will guide us to them. Ben je trouwens... Moet ik je helpen? Ik ben er wel uit. This is the will. Wat is hij aan het doen hier eigenlijk, het gozertje? Wie? Deze? Oepsie. Ik maak hem gewoon nog die shop in. Zo, wat een duur ding. Hey, what the fuck? Wie is op me schieten? Omdat je die ene gast hebt neergeschoten. Hier, die kut. Ah, dat mag ik wel. Hallo. Ik heb al... Pas op, er is nog iemand. Ik dacht net dat iemand nog iemand was, want ik zag... Hier moet nog iemand zijn ergens in de buurt. Hier. Nee, die niet. Oh, ik help u wel even, joh. Hier. Oh, ja, joh. Ik weet het. Oké. Maar moest hij een auto bevrijden of wat was hij bedoeling? Yep. Wat dan?
Waar is de auto dan? Ja, ik ben ook eventjes hier alles aan Hallo. het plunderen. Hallo meneertje. Oh, die meneer vertrouwt me niet. We're in big trouble. Deputy, we must have taken off for the Death Wish. That's bad news. Hoe kom jij nu hier Got zo an snel? M60 loaded onto it. Ja. Misschien komt het door die 4 tochten van de helikopter wat wij hebben. Ja. Gotta be fueling my ride. Check the Golden Valley gas station. Get it back before it's gone for good. Dan moeten we Oké. door. Hey, bedankt voor de moeite. Hoi. We all thought Larry was crazy.